En dames, wat gaan we vandaag doen? Omslaan en zwemmen. Omslaan en zwemmen. En dan er weer inklimmen. En er weer inklimmen. Ja. En dan gaan wij staan en dan gaan we voor onszelf applaudisseren. Oké. Okay. En als we echt nog heel veel moed hebben en geen trillende beentjes, dan gaan we nog even een beetje links, rechts, met de riemen. Een beetje dansen. Wat gaat er gebeuren? Ik ga zo dadelijk in de waterdiep even voordoen hoe het ook alweer zat. Als het goed is hebben jullie een paar filmpjes gekeken, al wat inspiratie opgedaan. Het punt is dat op het moment dat je in het water komt, wil je nog wel eens de helft of zo niet alles vergeten. Maar dan zijn er Jenneke, Mariette en ik om jullie er even doorheen te praten. Het lukt niet iedereen, dus het kan zijn van dat je heel erg je best doet, maar het toch niet lukt om terug in de skiff te komen. Dat is helemaal niet erg, dan lukt het deze keer niet. Maar dan een andere keer, mocht je omver gaan, probeer het gewoon nog een keer met de aanwijzingen en misschien lukt het dan wel. Dus wees niet teleurgesteld. Ja, als je na drie pogingen niet lukt, dan ben je moe. En dan moet je er gewoon even uitgaan. Dan ga je naar de kant toe en dan is het even uitrusten. Kun je het later misschien nog een keer doen. Tijdens het lesblok zelf. Dus dat is het. En dan gaan we aan de slag, want toen leer je het meeste van. Ja. Ik pak hem even. Dit is de meest onhandige situatie. Hij ligt ondersteboven. Dus wat het handigste is om even de riggen van je af te duwen. Om hem te draaien. Wat het belangrijkste is, deze riem even overdwars op de boot. En dan moeten we de andere riem hebben. Hij ligt nu vrij gunstig, dus ik kan hem gewoon pakken. Maar het kan ook zijn dat hij echt helemaal ver weg zit. En dan kun je er even omheen zwemmen of eronderdoor om hem te pakken. Belangrijk is wel dat je dan even deze vastzet, omdat hij anders de andere kant op gaat. Dan gaan we deze even goed leggen. Dan moet ik zelf nog kijken ook. Deze altijd een beetje in de buurt houden. En dan. Eén hand, linkerhand in dit geval. De riemen bij elkaar, de andere. Bankje naar achteren. Een beetje schouderhoogte, overkant pakken. Je lichaam even een beetje hoog aan de boot. En dan kun je jezelf wat makkelijker erin trekken. Dan heb je heel weinig kracht van je armen nodig. Goed, dan hang je in de boot. En dan moet je een beetje opdrukken. En de boot verder om die door. En dan even een afzetten met je benen. Dit is altijd even struggelen. Als je erin komt. En dan deze omhoog. Heel rustig. Ja, ja, dankjewel. Yeah. Dankje. Ja. Dus we zetten je voet even hierop. Ja. En dan ben je er alweer. Goed, dus dan zit je. Staan. Ja. En dan mag je niet gaan staan. Klopt. Je houdt de laden op het water. Dan kun je even kijken en dan. Wat sta je nou op? Maar je mag ook gewoon even heel snel en dan. Deze randen zijn wel echt nieuw. Echt 10 hoor. Ja.